alles. Ik denk dat het creatief uit van mijn spaakers kwam is. Spaken weer vroeger ik zei, die weer scootjes keppen, maar die maakt ook alles. Wat maar ieder weer kopen weer maakt niks uit, die maakt alles. Ik heb eerst zo lang geleefd. En dat is maar, ik zit er nooit meer verder, verveel ik nooit. En ik mag heel graag alleen wezen, ik ben altijd alleen bezig. Maar hier, ik kan hier best alleen wezen, want ik zie je wat op. En dat het hout is, dan ben ik wel tekenen. Ja, nou wil je eerst zeggen, dat ga ik in de tijd maken. En dat is, het ben eigenlijk poppenhoezen. En dit is een Engels huis. Maar even het lucht nog, zo. Het is een liedspel, ik hoor net een stuk materiaal. Hè? Als je dus hier weer een ding maatje, maar dan mag ik weer hout hebben. Hè? Maar je liedje denkjes maatje, dan hoor je maar een beetje materiaal. En dan zie je dat we zien onderwijs in een BM-kater en dan probeer ik zo'n stuk dus te krijgen. En dat komt in het water en dan lekker droeien. En dan maak je er wat van. Nevens mij zie ik hier een foto in het houtwerk wat jou ook maken gaat. Ik denk dat dat een foto van jouw vrouw is. Ja, ja, maar die is 2 jaar en dat wordt een jonge maand, Lino alleen. Maar dit lijkt het haast wel een lied eerbetoon aan jouw vrouw. Ja. Nou, dat is het. Maar ja, ik wil het sentimenteel worden, maar ik moet zeggen, toen ik, als ze lang ziek was, toen had ze goed 20 jaar verzorgen. Moederzorgen niet. En toen ging ik hier, ik zie wel graag televisie aan, maar ik vond dit, dus ik hier altijd. En zaterdag had ik een heel predwankend. Snap je wel? Zo, je kan niks meer doen. En als ik ook altijd voor de waan, als het er weer. Moederzorgen, dan ga je druk. Maar als je niks meer doet, nou, je kan niks meer doen. Dus, je zegt het iemand anders. En dan ben ik blij dat ik die hobby heb. Ik praat wel met mensen die geen hobby's, maar die ben altijd op een paard. Ik zeg, je wordt 10 keer dat je longenfietsen moet spreken, zo, en dat ben ik dus net. Ik zorg wolksmiddags even voordat ik te fietsen ben, hè, dat ik er nu ben. Ik kan je s'nachts wat beter slapen. Nou, dat is, hè. En zaterdag ben ik altijd bezig.
Goeie. Goeie. Wat ben je jongen man? Ja, ik ben de tuin opruimen. Hè? Wilt wat? Dat wordt het best. Ja. Dus je bent wel wat een tuintje man. Nee, Nee? nee. Ja. We hebben hier een keer, hè, dus maar het wel een beetje bijhoren. Oh ja. Nee, er zijn nog wel wat dingen die kleven toch? Maar Wat dan? ach, fietsen of zo. Hè? Ja. De vrouw die is meer van het precieze werk en ik word Oké. van het zure werk. Ben je jezelf nog moeten doen of het je vrouw jou Nee, stuurt? nee, ze hebben net stuurd. Nee. Dat nee. niet? Nee, Eigen initiatief? eigen initiatief. Ja. Even in de tuin. Ja. Als dan een mooi waar is, dan kijk ik daar wel in fietsen. Ja, juist. Ons bloot het lezen, hoor, maar een beetje fruitje. Aha. Ja. Hoe je Ja. dan de takjes net aan het doen? Hoe dan geen takjes. Kun je heel mooi op fietsje vet. Ik heb aan de fiets. Ja. Ja. Giet de vrouw dan ik mooi of geen je Nee, al nee, die gaat net, maar geen kleiner. Oh, mooie maat, hè. Een groepje fietsen wel wat. En op zo'n racefiets of? Ja. Ja, op een racefiets. Het. Ja. Nee, Oh. die tijd hebben we gewoon. Ja? Ja. Kijk, ik wil op een gewone fiets. Oh, dat zou je kennen, maar het is eigenlijk wat lichter en het rijdt wat makkelijker. En het staat wat sportiever. Ja? Ja, nou, Beetje stoerder. een beetje stoerder, ach ja. Het eer wil ik wat. Ja? Nee, ik zo'n strak broekje jongen. Strak broekje, jongen. Ja. Helmen behollen. Nou, Dan ging je ervoor. dan gaan wij er weer voor. Ja.